Werk genoeg, handjes te weinig. Deze kwestie speelt hem al onder de notarissen. Landelijk is er een tekwad en zij ook in deze regio. Dit is net alleen een probleem voor de notarissen, maar ook voor de klant. Ik denk dat het goed is als er meer notarissen bijkomen en ook meer personeel, dat de werkdruk iets naar beneden gaat en dat we uiteindelijk die klanten beter kunnen bedienen. Want dat is waar het om draait, de klant staat centraal. Het tekwad had aan de ene kant te krijgen met de lange rintijd van de studie en aan de andere kant met het ouderwetske stoffig imago. Dit wielst het beroep hele verschillende aspecten had. De notaris heeft een belangrijke functie. Hij moet rechtszekerheid moet hij waarborgen. En daarnaast heeft hij natuurlijk een hoop verantwoordelijkheden en aansprakelijkheden, waardoor natuurlijk het beroep van notaris niet voor iedereen aantrekkelijk is en er veel gevraagd wordt. Het is wel een heel mooi beroep, een heel sociaal beroep. Je bent heel veel met mensen bezig. Maar ik denk dat het beeld, met name het sociale, ook wat meer naar buiten moet komen. Zodat het misschien ook voor mensen die twijfelen of niet precies weten wat het inhoudt, het wat aantrekkelijker wordt. Nevens Jeanette Becks is correct dit sociale pad van het beroep het mooiste. Ja, dat je dus heel veel contact hebt met mensen op belangrijke momenten in hun leven. Dus of ze nou een huis kopen, of als er sprake is van een overlijden, of als er sprake is van trouwen. Het is heel mooi om die mensen te kunnen helpen. En daarvoor moet je ook over sociale vaardigheden beschikken. En daardoor is het ook nooit saai. Het is dus niet van we maken een akte en dat is het enige wat we doen. Eigenlijk is die akte het eindresultaat van allerlei besprekingen en gesprekken met mensen. Netjes steende de hege werkdruk is er wel hoop voor de sector. Zij is er tjintwuddig haast altijd een baan te vinden in het notarieel rocht. Toen ik begon, 25 jaar geleden, Groningen gestudeerd, gesolliciteerd in Groningen, Friesland, Drenthe, was geen baan voor de kandidaat notaris. Dus toen kon je wel in het westen meteen aan het werk. En nu is eigenlijk volgens mij de baangarantie is, dacht ik, 98, 99 of 100%. Je kunt aan de slag waar je wil. Dus alleen maar positief.